Good Marius. Gott am dient die alle zijn van ons Marius. We zingen grootste leid dat as Gott met den Herrn, it is well with my soul. Vertrouw dat als dat aan as met jeder een van ons. Even though we go there vielleicht different tiden in ons leven, dat kan still Gott zijn met onze ziel. En we zijn moeten hier van ons Marius tam port van jullie zijn. Het is een beetje een special morning. We willen de leiderschap bestätigen. En dat de woorden kan jullie methelpen en toch met jullie zijn en Gottes woord verbrengen. En so dat is very exciting. Sehr exciting maakt ons dat deze kerk wat hier is, hoe het is, en dat wordt niet gaan jezelf met on de leiderschap wat je aan je hart hier. So vandaar waar we best dat alle official merken dat zijn jullie leider. En die worden even jullie zijn en die worden jullie Gottes woord brengen. En jullie spazieren met jullie en jullie een ander moedig maken. So dat is wat we willen doen hier van ons Marius. We een klein beetje een boodschap aan van de leiderschap. En dan wordt Pastor Billy net komen, een klein beetje later en reden een klein beetje naar de verzameling, naar de congregation. En de opgave wat die hand, wat die hand. So ja, we zijn vrouw van ons Marius, voor Rudy en Doreen. As a missionary pastor couple. Wat mijn dood, nee? Missionary pastor couple. Sometimes zijn ze dat dan vielleicht reizenpredikers, ik weet niet wat het meint. But it's a missionary couple, die zijn nog onder de mission, onder Advent, and so they worden niet met helpen hier, and sometimes when de kerk aanvangen, dan schicken de missionary pastors uit om met helpen, and so they gaan heel met je helpen, and so we worden de ordained als start, en dan John en Amanda, en Corny en Margaret, voor leiderschap, spiritual leadership of the church, elders, wat ze dat vielleicht naam op Engels. En dan John en Elena as a deacon couple, so ik geloof je hand hier een zeer fijne couples, wat je half je helpen en wat je wieder helpen van hier aan. En we zijn dankbaar voor dat. We hebben aangevangen met een gebed, die we nog wieder gaan. Grote Gott en himmlische Vater, we komen voor die. En Gott, we danken die en we prijzen die voor wat u best en wat u hast gedaan. En zoals we hier in de aanleiding, dat u best im Himmel gefahren. En u hast ons de Heilige Geest geschickt. En Gott, der ist in ons, bij ons, wo immer we zijn. En ik bid van ons Marius dat hij wat hier zijn, met iedereen van ons.
en ons leiden en vieren, ons weergeven, especially de leiderschap couples hier, wanneer die worden metdelen met Lothar Gott en Gott dat u was, deze kerk, 13 jaar yes, was je jeslich met een bossen, dat ze worden aan die kijken wat u hast gedaan voor iedereen van ons, dat u hast ons du hast uns de Seligkeit gebracht, durch de Arbeit, wat u hast gedaan op dem Kreuz, op Golgotha. En Gott, wir danken dir dafür. Mocht u deze kerk bouwen. Wir weten dat die wird sagt, dat du wirst die kerk bouwen en de zo tun, wat er niet kan entstehen. En Gott, wir danken dir dafür. Mocht u ons vanaf morgens met ons zijn. In Jezus' naam. Amen. Ja, so wir sind dankbar für diese Couples. Und sie haben angefangen, an die Countryside, das ist something nicht weiten, und wir sind alle von nicht. Fangen an mit der deutschen Kirche da bin. Und dann nur ein paar Jahre, ich weiß nicht, wie lange das wir, probably meistens ein paar Jahre. Und dann wird das Gebiet available, und dann moving sie hinein, und so von Ferien Hops. Sometime, but in September or sometime, no, Oktober, dort. Fangen sie an hier bin. Und ja, wir sind sehr dankbar für ihn. Haben top geschafft mit ihm und wir sind mutig, dass sie sind bei hier gekommen und dass sie wollen hier dienen. Jedes Mal, wenn das Wort, und dann verlassen die unsere Versammlung und dann sind wir wieder los. Nicht, dass wir wollen, aber das ist Gott hat gelehrt. Und wir müssen die Gifts, was die dort haben brachten, aber das sind jene Benefits dann. Hier. So what's in, ich will ein klein bisschen danach auf Englisch in charge to the eldership. I guess the spiritual leadership of the church, ein klein bisschen responsibility or not go geben. What is ein Jesja Leder responsible für? Wer kann da ein Jesja Leder sein, was einer vielleicht kann fragen? Well, wir wissen, das soll ein Jesja Leder sein, das weiß wir. Und wenn er dort weiß, dann weiß er auch, der soll eine golden Connection haben. Jesus ist Nummer 1. Du hast keine andere, was du wichtigste ist als Jesus Christus. Und so, was soll in so ein Lehrer dann tun? Well, wir wollen ein klein bisschen in 1. Timotheus Kapitel 3 von uns morgens. Aber hier werden sagt, das muss ein Lehrer sein. Das ist, of course, ein Lehrer. Und das soll ein Schopard sein, ein Shepherd of the flock. Schopard von der Versammlung, was sie da vielleicht nennen auf Deutsch. Ich kann nicht sehr gut Deutsch lesen, so ich will mit Englisch, ich will mit übersetzen, so das wird nicht gleich so sein als die deutsche Bibel. Aber ich trust, dass wir wollen verstehen, was Gott ihnen wird sagt. Aber das ist einer, was du connected ist mit Gott. Wenn du nicht ist, dann ist es nicht ein Jesja Leder. Die müssen persönlich in Relationship haben mit Jesus Christus, Texas, jeder einer else. Aber dieser ist somebody, wo du mehr Zeit spend vielleicht in der Bibel als irgendjemand else. Die muss die Goven haben, die Versammlung leiten. Und so, in 1. Timotheus Kapitel 3, you have to meet I guess the qualifications or what they soll haben. Und wenn man hier eben checkt, dann denkt einer so, well, wo soll das schaffen? Aber hier sagt Paulus in 1. Timotheus Kapitel 3, Vers 1, this is a faithful saying, a man desires the position of a bishop, he desires a good work. Wenn jemand will, this position haben von den Jesja Leder, von der Gemeinde, die wollen eine gute Arbeit tun.
Zo'n geestelijke leider, bishop of gemeenteleider, die zal blameless zijn. Dat meint nicht der Unsinn, aber der soll nicht einen Sinn haben, wo die kostet ihm Blame, der soll haben Büße getan über den Sinn. Der lebt nicht im Sinn. Der soll der Mann sein von einer Früh. Der soll temperate sein, das meint, der soll nicht kurz dull werden. Der soll ernst sein. Der soll sich gut beherrschen. Der soll gut annehmen sein, hospitable, Menschen haben. Und der soll kann Menschen lehren. Das ist somebody, what du in Gemeindelehrer ist. Der soll nicht Wein trinken. Der soll nicht violent sein, das meint, der soll nicht ruchlos umgehen mit anderen. Nicht begierig sein für Geld. Der soll gentle sein, das meint, der soll nicht umgehen mit anderen. Der soll sich nicht verstreiten und ist nicht aufjanstig. Da haben wir noch eine Liste von was ein Gemeindelehrer soll sein. Wir sind noch nicht durch. Das ist einer, der sein Haus in Ordnung hat mit seinen Kindern. Weil er sagt, wenn der Mann nicht kann sein Haus in Ordnung haben, wo wird er abpassen kann in der Gottesgemeinde? Und das ist ein Vers, wo wir uns dort mit stehen bleiben. Wo soll das dann? Wie können unsere Kinder abtragen, nach Gott seinen Herrn, nach Gott seine Welt, so gut as wir können. Und wenn die älter werden und wenn die sich, ich weiß nicht, was das wird sein, wenn sie sich selbst vielleicht fängt, oder wenn die Teenagers werden und so eine Dinge, sometimes gehen die auch nicht weg. So diese Forschen, die sind sehr wichtig. Die Bibel sagt, wir sollen die abtragen in der Weg von den Herren, und wenn die alt sind, dann sollen die nicht von dort gehen. Unsere Abgabe ist, von den Kindern die Reich abtragen. Und ich glaube, alle von uns, die vielleicht in Leidenschaft sind, wir würden vielleicht sein, weil, wenn ich das nicht tun, dann würde ich das anders tun. Aber wir können einmal anfangen, das anders zu tun, nicht so. Aber es soll in Vers 6 sagt, es soll nicht so sein, was du jetzt zum Glauben gekommen, nach ein Novice, sondern was sein Pride übernehmen und was in der Vornamen fallen von der Feind. Und das alles mit ein gutes Vorbild sein gewesen von Söhnen, die nicht in der Gemeinde sind. Sondern die Büter der Kirche sind, die sollen ein gutes Vorbild sein gewesen für solche Menschen. So wir haben eine große Liste von Worten, jetzt die Lehrer soll sein in der Kirche. Das ist ein sehr hoher, a high calling, würden sie das sagen auf Englisch. It's a position, was sehr wichtig ist. Sehr wichtig, die Versammlung, die Läden, die fördern, die protecten von falschen Lehren, was vielleicht nennt kommt. Das ist alle ab der Lehrerschaft abgetan. Wir weten, within der Lehrerschaft, es gibt different Gaven, was wir können sein, in Scripture auch. Paul sagt in Epheser Kapitel 4, Vers 11, sagt es, some sind Predigers, some sind liedach, some sind Missionarbeiter, some sind Evangelism, und some sind Prophezeiung. Das sind different areas of leadership.
Maar vanavond reden we van leiderschap en de kerk. En deze rol is zeer wichtig. Jezus zei te Petrus in Johannes kapitel 21, wo Jezus sagte Vater, meine Lamm, Vater, meine Schop, en post op naar meine Schop. Nicht bis einmal sagt Jesus dort te Petrus, leefst du mij? Petrus sagt, jo, ich leib die. Dan sagt der Vater, meine Lamm. Lamm, das sind naad, das sind die youth, das sind die Kinder. Vater die. Dann sagt der Vater, fragt der Vater, Petrus, leibst du mich? Sagt Petrus, jo, ich leib die. Sagt er, post op, nimm meine Schop. Post op, nimm meine Schop. Kijk der Eva. Nach Heimo vroeg Jezus Petrus, Petrus, leefst du mij? Dit vond hem beter aan te borderen. Ik had je aan me gezegd, ik leef die. Jo zegt ik leef die. Dan zegt der Vater, meine Schop. Dit is de opgave wat we hebben als leiderschap. Van klein tot groot. We zullen die houden. We zullen die oppassen of we zullen die protecten. En ik geloof we weten waarom dit dat vielleicht dreimal vroeg, because if we go lang nodig, dan zegt Petrus dreimal, ik kan die niet. Ik kan niet den Jezus. Maar Jezus en zijn genade, die eerste man wat hij wil gaan, hij zal weten dat hij abgestoßen wird van den Doden wie Petrus. Go zei die Jünger en Petrus, dat ik lees. Dat is de lijf van ons God en ons. So in 1 Timotheus 3, vers 2, je Gemeindeleider soll blameless sein, der soll eine früh haben, der soll nicht leicht dull worden, der soll ernst sein, der soll sich gut abstehen, der soll kein andere Menschen lehren. En ik geloof, deze couples wat die willen bestätigen van de oude hand dat geproefd dat die kan dat doen. Die würden vielleicht sagen, well, ich kann noch viel zu lernen, aber das habe ich alle. Aber ich denke, es Gott, der jaft einem Kraft und er wusst einem so viel als wie hier in der Bücher sind, wo die uns wissen, Dollar jeder Tag. Die sollen on guard sein für falsche Liebe, was in der Kirche kämpft, sagt er doch. Und wir weiten diese Deel dort ersten Gefahr. Das sind veel different dingen wat er opstaan en zijn. Dit is falsch en dit is beter en ja, dat is beter. En die kost dat best niet verstaan, die best niet zo geestig als wat ik zijn. En er zijn different leer wat er nennt in de kerk. En we zullen oppassen daarom. En waar weet we, wanneer het
vals is, maar we moeten de waarheid weten. Wanneer we de waarheid weten en wat we kunnen zijn, wanneer de valsheid niet komt. 1. Petrus 5, vers 1 en 2. Dit zegt Petrus, en zegt dat to de leiderschap, zegt dat, shepherd the flock of God and serve as overseers. Zullen zorgen te know naar Gottes zijn head. Hij zegt, I who am a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ. Hij zegt, ik zijn een van die. Ik had het gezien, waar Jezus heeft je, waar ze hem had uitgemerkt. Dan zegt hij in vers 2, zegt het, shepherd the flock of God which is among you. Zorgt naar de mensen wat de mank zijn. Dient hij als overseers. Overseers meint die kikste Eva, die post op naar die. Not by compulsion, niet met wut, of met, nu hebben we het doen zoals ik wil, but wel zijn. Not for dishonest gain, niet dat ik wel something behind. We moeten never niet deze pulpit gebruiken for power. Dat spiritual yes-lit abuse. You never use the pulpit for power. Wel zijn, God zien wird met te delen. Nicht even de Lorden, nicht even de flock, even de mensen wat hier naartoe komen. Nicht zijn du mats. Maar we zullen een exempel zijn, we zullen een voorbeeld zijn naar de mensen wat hier naartoe komen. Waarom? Vers 4 zegt het, van God wat terugkomt. Dat we kan den kroon van glory, crown of glory, krijgen wat er niet wordt weggaan. That will not fade away. So ik wil jullie merken, Rudy en Doreen, John en Amanda, Connie en Margaret. En wij klippen nog reden van de deacons, en dat heeft ook te doen met de deacons ook de andere leiderschap, because wanneer we dat lezen des, in 1 Timotheus kapitel 3, vers 8 zegt het, likewise, trek zo staat. De eerste 7 versen weer het voor de gemeenteleider, daarna voor de geestelijke leider. En hier zegt het voor de diacoon, zegt het likewise, dat mijn trek zo de eerste 7 versen. Zegt het, de diacoon die zal reverent zijn, die zal eerend zijn. Nicht tweestejige tong haben, nicht geven eine wien, nicht begierig für Geld. But sagt het, holding the mystery of the faith with a pure conscience. Eerend zijn en in geloven wo hij ben is. Maar laat hij eerst geproefd worden, zegt het. Iedereen dien als diacoon. Being found blameless. Blameless is waar something wo du nicht kannst dem sein. Dit hast du noch überein zu merken, dort hast du noch gedaan. Dat meint nicht sinless, dat meint blameless. Maar laat ihn eerst geproefd zijn. Dat meint het zal nicht somebody zijn wat du je rots zum Glauben ist gekommen. Dan vers 11 sagt het, likewise, waar met de leiderschap hoop, likewise, de vrienden, die zullen ook eerend zijn, reverent, nicht slanders, dat meint nicht plüdern, sagt de Deutsche Bibel, glaube ich. Temperate, nicht voets dull worden. Faithful in all things. Ze zullen faithful zijn in ieder ding wat ze doen. Verse 12, let the deacons be the husbands of one wife. De diaconen zullen de mannen zijn van een vrouw. Waar hebben we dat? De kingen zullen in ordnung zijn.
Besonders wat de dein als deacons, diakon, die gaan voor zichzelf. En Gottes good standing and great boldness en in glauben, wo die zijn in Jezus Christus. Die staan goed met den Herrn Jezus Christus. So wenn das Wort abkijkt, das Diakon, das Wort echt meint, zum Dein. Zum Dein. En ik weet, je hebt het hier ook aangeboden en we worden het aan en bij Countryside, dat John en Elena die gelijken te Dein. Dat staat er op. En dat is waarom zij qualifying voor de position. Die loven Jezus en die gelijken te Dein. En zo wanneer je kijkt naar je Apostelgeschichte kapitel 6, wo het redt van, ik kan het niet ganz overgaan, maar dat redt van de kerk die was door zo zeggen, de widows, die worden niet gedient zoals die zullen. Zo dan de disciples, die zeiden, dit is niet goed, dat we zullen onze, de woord is Gott laten en gewoon dienen. De widows, de witvrouws. We zullen het 7 maanden uitlezen, wat een goed voorbeeld zijn geweest, in vol van de Heilige Geest en wisdom, wijsheid. Dan zullen we die krijgen, om dat in oppassen, dat die kan die dienen. Dan zegt hij, we worden ons handgeven, naar de gebed, and the minister of the word, to preach the word. We worden dan maar titan voor dat. Zodat we ze dan de 7 maanden uitlezen deden, wat de vol van de Heilige Geest werd en volle wijsheid. En dan zegt het, de leden hangen op en de beden. Dan moeten ze dat hadden gedaan, God zijn woord, dat spreidt uit. En de mensen kwamen toe en die kwamen zum Glauben. En het zegt, it multiplied greatly in Jerusalem. En die waren gehoorzaam naar de Glauben. So dat is wat er wordt, wanneer er worden mannen uitgelezen. Om specifically dingen doen in de kerk. Een mens heeft niet al de Glauben. Dat is waarom het mij als einer fehlt. Because something they go what John half height nicht. Or Rudy or Corny or John. Je schaffen taub. Je doen different dingen met different goven wat God niet heeft gegeven. Wanneer we dat doen, worden mij mensen gereikt voor Jezus Christus. So wat zal een diakon of een jesja leder, je moet een leder dan doen? Wel, nummer 1, die moet Jezus lijf hebben. Dat is nummer 1. Je moet Jezus dollar leven als die vrouw, of die man, of die familie, of de kerk. De kerk zijn de waarde gebeurde mensen en het verzamelen en het gebed. Het gebed is niet de kerk. De waarde gebeurde mensen en het gebed is de kerk. Maar Jezus is nummer 1. De familie is nummer 2, de kerk is nummer 3. So de vrouw wat we dan hebben, weten de mensen hier dat die leven hebben voor Jezus. Kan die dat zijn? Bij wat je zijn, wat je doen, dat je leven hebben voor Jezus. En dan zegt maar, er zijn 2 soorten leiders in de kerk. Einer wat loved te dienen. En de andere wat Jezus loved. Dus ik geloof, ik kan den eersten hebben, maar ook den tweeden. Maar wanneer we den tweeden hebben, dan komt de eerste automatisch. Wanneer we Jezus lief hebben, dan werden we dienen.
5. Mose 6, vers 5 sagt het, we zullen God lief hebben met al ons hart, al onze ziel en al onze kracht. 2. Mose 20, vers 3 sagt het, we zullen geen ander God voor ons hebben. Bus ons God, ons leven ja God. So dit neemt sacrifice. Sacrifice moest ik optekenen. Wat meint dat op die sacrifice? Maar soms is het weer, die moest ik met je rabbelen. So dan, sacrifice meint een offer, geloof ik. We zullen in Roma 12, vers 1 zegt het, ik praat je breida dat bij de mercies of God, dat we zullen ons hand geven, zoals een leven ja offer. A living sacrifice. Ons hand geven, zoals een leven ja offer. Onze körper hand geven. Dus ik geloof met de grootste twee dingen, besides God lief hebben is in ministry, is sacrifice, dat is een offer zijn voor anderen, en commitment hebben. Commitment meint, dit is nummer 1, dat is ons priority. Ons priority is, we dienen God en we geven ons hand dafür. We weten, we kunnen nicht doen ohne Gott. Maar hij zegt in de laatste part van die vers, zegt dat this is acceptable to God, which is your reasonable service. Dit is ons, wanneer we ons hand geven aan God, dit is wat hij wil hebben voor ons. Dit wat hij gleichen. Laat dat onze yes hier leren God dienst zijn. Dat we Gottes dienst doen. En dat komt alle door God. Hij is ons power. Hij is ons, dat is hoe we zijn aangeplugged naar God. We kunnen niet meer dat ons ene kracht doen. Maar ohne God kunnen we niets doen. Er zijn tijden, wat er worden komen, waar we niet worden weten, waar nu, wat doe ik met dit? Wat zei ik? Wat zei ik niet? God, mij fehlt in de wijsheid. Mij fehlt in heilige yes. Zo'n tijden heb je vielleicht al bevoren en je wordt nog meer. Maar eenmaal ontdekken, met ohne God heb je niets doen. Hij wordt ons, hij geeft ons de kracht van wie ons dat fehlt. Je spreekt immer zo dat we kan niet advance nemen aan de kracht. We kan niet zeggen, morgen no matter wat mij dat fehlt, so geef me dat nu al. Hij geeft ons van ons dat fehlt. Dus anders willen we niet ons hand geven aan. Laat God dat doen. Hij verstaat dat beter. Maar hij brukt die. Hij brukt mij. Dus ik wil je mout maken. Love God. Love je familie. Love your wives. Ik wil zeggen dat Doreen en Margaret en Amanda en Elena bid voor jullie mannen. Bid voor jullie mannen. Dat fehlt dat. Bid voor jullie kinderen. De kinderen van de leiderschap, die hebben dat probably zwaar als wat we geloven. Dus lots of pressure on de kinderen.
dat hij zal niet mistakes maken en een ander pot is van de dingen die kan licht beter worden wanneer we die neglecten. Wanneer we die niet oppassen dat de attention fehlt. Die fehlt je als ouderen. And that is actually in eerste missionary work as your children. Do not neglect them. Onze familie, wanneer we niet bij de kerk zijn de eerste te weten of we hechelen zijn of niet. Zijn we de same mens thuis als wat we in de kerk zijn? En wanneer we niet zijn, dan worden ze beter worden voor de kerk. Die passen op wat we doen. So leef Jezus, leef je in de familie, leef je in de kerk. Leef je in de verzameling. Leef je daarna wat je daar kampt zondags morgens. Laat je weten dat je een leven vereint en je keren voor die. Zie, het is niet beter wanneer de verzameling kan zijn dat de leiderschap top is. Dus unity, dus harmony. Dat wat je feilt bij de congregation. Die weten dat is aantrekkend. God zijn leven is aantrekkend. De mensen wat je vielleicht never aan je zijn of je speelt. Dat is een magnet. Johannes 13:35 zegt dat bij dit wil je weten dat je mijn dingen zijn van je een leven hebt in orde. So try leider hier, je zijn servants. We weten wat Jezus in de wereld zijn. Ik kan niet om je serve worden, ik kan serven. Ik kan dienen. Jezus zelf zei dat. So serve your church, serve your people, serve your family. Help een ander uit. Je doet leiden, je doet kijken. Maar je diakoon doet dat sometimes ook kijken. We weten dat Steven werd gekozen als een diakoon en die dat ook kijken. So die zijn niet gelaten doen wat je in de goven zijn. Die doet. So ik wil jullie mout maken als een leadership team hier. Dan jullie priorities, jullie, ik weet niet wat het teaching wordt zijn voor dat, maar post op, Gott nummer 1, familie nummer 2, kerk nummer 3 en niet opgeven. Commitment, sacrifice aan en we gaan het al je zijn en jullie. So we zijn vrouw voor jullie. We zijn vrouw voor deze kerk. Voor vandaag morgens en wat we daar gaan van hier. So ik, Pastor Billy, heb ik nog een prayer doen. Dus voordat we komen verder en we danken die voor deze leiderschap hier. God mocht u aan het leiden en vieren. En die haast wat nu, dat weet we. Maar God, ik bid persoonlijk voor ieder, voor John, voor Rudy en voor Corny. Als hij lead de church, God, mocht u veel wijsheid geven, veel kracht geven. En God, dat dienen wel wat je doen wordt in deze kerk, door deze mannen. God, ik bid voor de vrienden ook, dat u wordt bijeen zijn. En God, dat voor de verzameling ook. God, we weten dat u hast deze kerk aangevangen en u wordt die ook leider, wieder leiden en vieren. We danken dit in Jezus' naam. Amen. We Pastor Bill naar krijgen en kan je nog een paar woord zijn? Een paar woord zijn. Ik weet niet wat een paar woord zijn.
ik wil proeven. Vandaag probeer we dingen in orde te brengen. De schrift zegt in Titus, Kapitel 1, vers 5, als Paulus leidt Titus door, hij zegt, ik leid die door wen in Crete, om dat even in orde te brengen. En zo is ik die beval in jede stad je meiten leren aan te stellen. Want er zijn niet je meiten leren, daar is niet met jou. Maar onder je meiten leren zijn dingen niet in orde. En zo vandaag willen we deze kerk proberen te brengen met deze gemeenteleden. Aber een van de vrouwen dan is, wat we ons vrouwen worden, als wem, wo zie ik wie deze? Wem wordt dit arbeid doen? Veel van ons zijn in wat je wast, wo de gemeenteleden weer de rechte mensen. De gemeenteleden weer vleeg, honks, dol. Die gemeenteleden kijken naar de gemeente en die kijken erop naar die. Die weer hier en wie weer alle hier. En zo, wenn we denken aan wem worden gemeenteleden zijn, dat is een wichtige ding. Jacobus, Kapitel 3, vers 1, dat zegt, denk je nicht nur Lehrer zu worden, meine Brüder. Denkt daran, wie Lehrer worden strenger von Gott bedeelt worden. Hier ist ein Beispiel. Ich will vielleicht sagen, ich sage nicht, ich soll ein Leben haben für eine Frau. Ich komme hier hinab. Ik zei, ik zal lijf hebben voor mijn vrouw. En dan wat ik niet doe, dat je niet weer is mij en mijn vrouw. Maar wanneer ik hierop kom en ik zei, je zal alle lijf hebben voor je vrouw, en dan ga ik naar huis en heb ik lijf voor mijn vrouw. Ik was strenger van God bedeeld worden. Wat we zijn van hierboven, wat Gott kijkt naar ons leven. En hij wordt vragen, is dat werkelijk zo? Maar bij mij is dat, wanneer ik sta hierboven, wanneer deze mannen staan hierboven, en die zeggen wat, dit is wat God is. Dit is wat God zegt. En dat niet zo is, ik heb die mensen zeer verleden. Dat is een wichtig ding, om hier gewoon staan, om hier reden. En zo, wenn we denken aan wem deze kerkenleden worden zijn, wat we weten al. En we denken aan dit wichtige ding wat die moeten niet draaien. We denken niet verder aan over wat man ook draaien. Je meint. We weten voor de gemeenteleden, ja, we weten wat die hebben, maar wat vind je niet alle? Dat is goed. Je meint. Wat zegt de Bijbel, wat du doen? Wat is die verantwoording? Ik weet niet wat dat rechte woord is. Your responsibility. What you will answer for. Wist je dat er weer dingen wat die was verantwoorden wanneer je de kerk komt? Verden wie komen de kerk en wie zetten ons door en wie zingen. We zijn hier zum aannemen. We zijn hier zum dankt worden.
Aber wisst ihr, wat, dat wenn die in die Kirche kommst, der erste wird für die zu tun. Und nicht bloß Sonntag, aber durch den Weg. Ich will 4 Dinge wiesen, was Gott verlangt von uns. Und die erste Ding, was die Kirche mit tun für die Kirchenlehrer, ist beten für dich. Paulus schreibt nur in Epheser Kapitel 6, Vers 19. Eerst sagt bet für diese, bet für den, bet wenn dit. Und dann in Vers 19 sagt er, bet auch für mich. Der Apostel Paul, das Apostel, wir haben veel van dit Buch geschreven, durch die Geest. Hij sagt in deze kerk, bid für mich. Hij sagt, bid für mich, dat ik mag proef genoeg zijn, dat geheimnis im Evangelium zo te predigen, als ik dat gehoord. Verten von Kirchenlehrer kommen wir hinab. Gott hat an uns hart gedrückt, was wir müssen sein. Aber wir weiten, dass es eine schwere Ding über zu bringen. Wir wollen das predigen, wir weiten, wir müssen, aber das ist nicht leicht. Fertig ist das eine schwere Wort. Kirchenlehrer fehlt jene Gebete. Predigen ist nicht leicht. Studieren Gott sein Wort ist nicht leicht. Gott sein Schopf fördern ist nicht leicht. In dieser Mann, in der Familie, der müssen jene Gebete haben. Jene Gebete, die in der Stadt, die haben die ab. In Old Testament, ich weiß nicht, wo das ist, ich denke jetzt an diese Story, wo, ich glaube, das ist Moses. Und das ist gerecht, das ist das rechte Wort für Wort. Das gerecht in Israel, die fetten jene andere Menschen, und Moses geht dann ab und hält seine Arme ab, und solange Moses ihn noch hängen abhat, dann gewinnen die, aber wenn seine Arme raufgehen, dann verlieren die. Und so, Moses seine Companions, if wir wollen sein, kamen in der Hand und halten seine Arme ab. Starten um Unger, halten ihm da. Das ist ein bisschen ein Bild von was wir sind als eine Kirche. Eine Kirche für die Gemeindelehrer. Die hauen nicht ab. Die Unger starten da mit ihnen Gebeten. Die fehlt das. Das sind gute Männer. Aber das sind bloß Männer. Zweite Ding ist, jemanden weiten, was das Wort sagt. Was Gott sein Wort sagt. Vierten kommen wir in die Kirche. Oder vierten, es ist wie sein gesagt, wir kommen von einer Stadt, wo Menschen haben eine Frau und die sagen so, was meint der oder was meint das? Und der Nächste sagt, well, mein Prediger sagt das. Weil der Älteste sagt das. Und das will nicht die Frau. Die Frau will, was sagt das? Gemeindelehrer kann sehr leicht nachgesagt, wo der wird, es mehr wird, denn das. Und das ist vor allem jemanden weiten, was das sagt. Jo, die wollen nicht lernen. Jo, die haben von Gott das gekriegt, um das Wort predigen. Aber Jesus muss zurückweisen. Das ist nicht bloß für dich. In Apostelgeschichte Geschichte, Kapitel 17, Vers 11, da redet die Schatten
Danach Paulus en Silas naar Berea. En Paul en Silas, die willen voort predigen, dat is wat ze doen. Die gaan voort in de Judenschule nemen. En het zegt dat de mensen daar weer een als die in Thessalonica. Die nemen dat woord ganz wellig op en verstechen alle dag in de schrift om te zijn of dat zo weer als zij zien. Paulus kwam daaraan en hij predikt het evangelium, hij predikt van Jezus. En de mensen zien was voort, die willen niet van dat weten. Die horchen. Die horchen wat hij had te zijn. Die horchen, wat zijn deze? En dan gingen ze naar de woord Gott, dat te zijn is het werkelijk zo weer. Op Engels zegt het, those in Berea were more noble. Dit is een gouden ding. Zie, wie zijn vaak geleerd van ik wil mijn Bibel brengen naar de kerk. Dat zegt dat ik geloof niet wat de prediker heeft te zijn. Dat is niet wat het meint. Dat meint was, voor God was die staan en die was moeten verantwoorden voor wat die hast gehoord en wat die hast geloofd. Die worden verantwoorden voor wat de han gezegd. Maar die was ook verantwoorden voor wat die hast geloofd. Die mensen, die noemen wat Paulus zei, die terug naar het woord, te zijn is het werkelijk zo weer. Je moet iedere dag aan het woord zijn. Ik hoorde laatst een podcast, een lieder waar ik vaak nog harken doe. En hij is een oudere man en zeer kloek. Hij is een dokter, een PhD-dokter. Schändlich kloek. En er zijn vaak mensen komen aan en die prijzen hem voor hoeveel hij weet. Hij is zo kloek, hij heeft vele dingen gestudeerd. En hij zegt, wat je zijn hier, of wat je zijn hier met mij, dat is 5 minuten een dag. Voor 50 jaar. Zie, we denken vaak aan, ik kan niet zoveel, of ik zie niet zoveel. Er is niet zoveel met mij. Ik weet niet wat hem dit verstaan. God zegt, line upon line, hear a little, there a little. Du brauchst nicht morgen det björk utvändigt gaan. Aber was die dit Wort lesen. Jede dag, zum Weiten, was je in het Kirchenlehrer leren doen. En ik weet vanaf dat je in de Kirchenlehrer wel hebben. Dat je dat doet. Bij Countryside, wanneer ik predigen doe, en somebody komt to me en die zeggen, ik weet niet wat het raar is voor die predigen doet. Die zegt dit, maar dit zegt dit hier. Dat is graag voor ik wel. Dat is waar ik wil gaan. Niet dat ik erg zie, ik wil niet erg zijn, ik wil niet erg predigen. Maar wanneer ik deed, ik wil liever gaan wat mijn mensen willen mij komen en zeggen, hey, dit is niet ons raar, er is dit ons raar. Liever als ik voorzit wil leren. En deze weg, je houdt je leren op. Wanneer het woord God is weten. Third thing, je moet deze mensen, deze mannen, eer geven. Honor, is that the right word? Dit is vaak schwer. Wenn ze zich eerst zeggen, er zijn Kirchenlehrer, wem ihr willen, wem ihr forcen. En wanneer die nicht ihr jafs, dann worden sie die, das Pastor Ken mentioned, wenn spiritual abuse in Kirchen.
Aber een rechte denk als een rechte denk, even wenn er zijn, die wat de aardig doen. De schrift zegt dat een momentje zo, je hoort hem zijn, naar een momentje. Is dat het rechte woord? Je hoort hem, harken, right? Aber er zijn vele mannen wat zijn niet fan naar de momentjes. So wat doen we dan? Schmieden we over het because er zijn zij wat niet recht doen? Nee. We moeten naar hem harken naar wat de schrift zegt. In 1 Timotheus kapitel 5 vers 17 het zegt, laat de ältestes, die door Gott verstonen, doorver gehouden worden dat een dubbelte eer treft. En besonders die dem om predigen en leren schwer arbeiden. Zum hier abkommen, predigen, dat is een arbeid. Dat is een schwere arbeid. Dit wordt recht lezen, recht verstaan en dan hier brengen. Dat is een arbeid. En de schrift zegt, voor die wat arbeiden dort hou, die zullen eer krijgen. Dat is een arbeid. Dat straks is bij, wanneer die een arbeid forsch, en die hassen een, wat noemen ze dat? Je baas. Weet. Wat is die weet? Maar die hassen weet, en die zullen den eeren, wenn die weet. Die is dat weet. Dat is graag hier en ik kerk. Er is een man wat hier komt predigen. Dat is een eer. Wenn dat arbeid wat die doen. Nummer 5. Je moet dan harken naar wat de hand te zijn. Wanneer die komen hierop, en wanneer die zijn wat van de schrift, dat is zoals Gott zelfs heeft wat gezegd. Denk eraan. Wanneer die hierop komen, en die zijn wat de schrift zegt, niet dat is zo als Gott zelfs heeft gezegd wordt. Nee, die zijn met God. Aber die hebben God zijn woord uitgedeeld naar ons. Hebreeën kapitel 13 zegt, hart naar jullie leren en ziet junt te dat wat zij junt zijn. Hart naar jullie leren. En dat brengt het ware terug, wat wichtig dat is. Want wie staan hierboven en wie zijn wat en je harken, dat is wichtig. Wanneer die aardig zijn en je harken, dat is wichtig. Aber wanneer die reich zijn, wanneer die zijn wat Gott zijn woord werkelijk zegt, dan is er aan niet om dat te leven. Om dat doen. Dit zijn mannen wat God heeft gebracht voor deze arbeid. Wil je beden voor u? Wil je dit woord weten? Wil je de eer geven? En wil je harken naar wat de hand te zijn? Dit valt aan niet. Je meint. Gaan we bidden. Heavenly Father, Lord, as we think of
as we think of what is happening here this morning, God, what we hier alle doen, to install these elders, this deacon, this pastor, missionary pastor. Father, we know that this is a heavy thing. Dit is een wichtige ding. And God, we just pray, Lord, that your Spirit would bless this service which is done according to your word. Father, we seek to honor you. We seek to do everything for your honor, for your glory, and for your praise, that the name of Jesus would be lifted up, and that souls would be saved, and that your kingdom would come, and your will be done on earth as it is in heaven. Father, we thank you for this morning. We praise you. In Jesus' name, amen. Thank you, Pastor Billy. Yeah, and that's the purpose of the church, right? To have more souls saved and to have to give God the glory and daarom die even dat mij ken je raad zijn. De tijd waar ik de koppels nog krijgen, dan gelijk we in de maanden met delen en dan waar we weer gaan vandoor. Zo waar je nu al opkomt. Yes, dan zwaar ik je vraag, dus we weer een klein met delen hier. En toch pas aan klein met teruggaan naar de tijd waar deze kerk aanvangt, waar deze groep aanvangt. Als nu een beetje oud, 3 jaar terug, während ik mijn vrouw en Bibelschool weer in Mexico, en hier doen een klein beetje van. En een paar jaar werd we teruggaan bij Countryside en dan zagen we wat er is. Countryside had aangevangen met een Duitse kerk. Met een Duitse Botschaften bringen. Von der Countryside Leidenschaft kickten sie Numana, wählten sie Mana Ritum, wer wird über diese Duitse Gruppe. Und wir waren nicht lang terug von Mexiko und dann war uns gefragt, dass wir wel eens daar te methalten. En dat is waar we neerkomen, dat is waar we anfangen te halten met deze kerk, met deze groep. En dat is verschillend geworden. We zijn waarlijk dankbaar daarvoor. En dacht ik was aan de kern bracht hier dat de wied, wanneer het niet voor de leiderschap wied, wat is de kerk hoort, dan wied het niet over de zend. En ik wil lijken te zijn, wanneer het niet voor de leiderschap wied van Countryside, dan wied we niet over waar we van jou zijn. Zo veel meer dankzij daarvoor voor de ondersteuning van Countryside, voor ons methalten. Ik weet, ze hebben veel tijd gebruikt om deze groep aanvangen. Zij hadden druk en erg werk en jetzt ze nemen de tijd te zien om hier methalten, dat het evangelium kan uitkomen, ook op de platteacher spreekt. Wenn wir sagen, die Wichtigkeit, was wir haben in unserer Community, dass er wird auch können gepredigt werden, auf der platteacher spreekt. Und wo wir von der an fast und leben, dass es nötig ist. Das sind Menschen, was wir nennen kriegen von Bolivien, von Paraguay, von Mexiko, was nicht die englische Sprache kennen. In dieser Weise hast du eine Gelegenheit, das Wort Gottes zu hören, auf die deutsche Sprache. So. Und damit denke ich was an als Lehrer, nicht, dass ich irgendwo mehr wird sie, irgendwo besser sie als einer von ihnen. Aber mir ist diese Fall sehr wichtig geworden, hier mit Kirk mitzuhalten und mitzuschaffen, was wir fingen in 1. Korinther 3, Vers 11, wo das sagt, es steht, keiner kann einen anderen Grund leihen, als der euch geleicht ist. Dort ist Jesus Christus. Wir sind hier nicht von der um in frischer Grund leihen, um nie Glauben anfangen. Das ist einfach, um auf diesen Grund zu bauen, wo das geleicht worden von Jesus Christus. Da wir dürfen abbauen, um Gott sein Reich wiederzubringen. Und so ich auch sehe, auch während der Lehrerschaft von Countryside, ich dachte bis an ein Ding. Das ist, was wir gewassen haben. Einmal hatten wir die Gelegenheit, an das Gebiet zu rennen, und ging das aber rauf. Das nächste Mal schreiben wir die Gelegenheit, an das Gebiet zu schauen. Wo wir das dann wollen, das Gebiet schauen. Man dachte ich an die Zeit,
Wir werden Bruder bei Countryside, wat wel ich wird, um Riet zu schalten und uns mitzuhalten. En ik zei ze in de vrije van de kerk. Veel meer dank dafür. Dat hebben niet veel je niet weet. Ik heb niet een groot je niet te danken voor uitspreken. Voor de hulp wat we gekregen hebben. Ja, good morning. Ik word met Kurt Holm hier. Dus Corny zegt, de grond is gelaagd. En we willen op dat buien en de schrift die zegt klaar, waar dat zal. En welke dingen klaar en welke dingen die moeten we onszelf zien figuren. Dus we gaan met de mensen waar we zijn. En ik ga hier Rema kapitel 12 vers 5 wat zegt. Zo als we aan einem Körper veel liedach hebben, en die liedach aber nicht alle datzelfde te doen hebben, zo zijn we vele ein Körper in Jesus Christus. En ook een en ander zijn we jeder aan einem Körper. En wils onze Gaven zich door nu unterscheiden, als ons genoeg geschenken is, weil we die ein jeder door nu brokken. En ik zei bis, hier zijn zeer veel Gaven in deze kerk. En Gott heeft nu Gaven gegeven, nu jeder mens wordt bekeerd als wat te doen. En we vallen ons dus van dit als de Gaven wat Gott ons heeft gegeven. En we willen wieder schaffen met dit. En wat zus Pastor Kennel zei, we komen kort en zeer veel steden. We zijn maar bloos mensen, dat kan zijn, hier zijn veel, die gaan geven wat we niet hebben. En we vragen ook best dat die jene geven worden gebruikt, dat we dat kan alle abbieden, dat mensen, meer mensen kunnen zum Glauben komen. En zijn den ein Körper in Jesus. So dass kein Denk ein mehr wird als der Nächste, gaan alle bis an die Steden. En ik vrees dat we het alle worden gebruiken en door wie kaart komen, krijgt het spel zegt dan staat, dat we het kunnen raadstellen, dat we kunnen op den gelijken weg gaan, wat Jezus heeft uitgeleid van ons. Good morning. Dat is positief komen hier, hè? Dus kan dit wieder, jeder heeft zijn ene goal, of een goal in de Pfizer Fire. En dan, ja, ik denk dat Gott auf jedem eine goal heeft om doen. En veel aan weet ik wat onze goals zijn. Ik vond het heel erg zaten zingen, spelen vertaal zaten zingen voor een huis. What's mijn goal, what's mijn gift? Wat eruit stopt. En zegt Gott, hier zie ik. En zo hier man aan wie voor een kerk en toen die kerk van bussen met hing met dat. Maar Gott zei dat kun je niet. We willen ihn wieder an deinen anstarten. So. Das wo wir sind und von der glaube ich, dass Gott hat uns eingesagt, uns hierher gebracht, um hier mithalten, mit dein. Aber ich habe ein paar Bibelversen, wo ich gleich mitteillen, dass das nicht wie sind. In Johannes 7, Vers 38, wer an mich glaubt, so als ich schrift, sage ich, den sie Bannerschrift wollen leben, je Butterströmen ran. So, wir alle an Jesus Christus glauben und glauben, dass er Rütschchen dort, da will ich von selbst und alle taub kommen wieder. Und dann Philippa 2, Vers 1 bis 5, so sagt er, was er kriegt so. Sieht nicht nesig und geht sich vielmehr auch den nächsten Haare aus wie selbst. Das will wir nicht, hier sie alle dann top schaffen. Und das Sprichwort sagt, top kommen wir wieder. Weil wir top fertig und unsere Hand um Plüchlein und Gott deinen Menschen loben. Marius Sola, meine Frau sagt, du warst doch nicht predigen. Ich sage, nee. Maar dan we zijn Rudy in de Reniefeld en ik weet niet hoe ik het aanvangen zal, maar ik word voor zeker kaart te houden. Als we willen we ons einig worden om de Canada te trekken, dan weer een deel vrouw waar we niet antwoorden voor hadden. Mijn broeder vroeg me een dag, dat we van hier über vorn fragt er mir, aber ihr seid nicht meid von Gott da. Und ich sage, nee, das ist nicht dort. Wie viel das Gott hat eine andere steht für uns. Als wir hier wären, Jesaja 43, Vers 19,
als een poort wordt mij daar geholpen. Ik word falsch hier lezen voor Derksen, voor eine Anleitung. Das sagt, wo das Volk Israel bitte nicht wisst, wohin Gott dort Maut geben. Jesaja 43, Vers 19 sagt, willst nu wo ich wat nie tun, dort kommt alle evadel. Es dient dort nicht klar, ich merk einen Weg durch die Wildnis, in Riefers in dort drehe Land. Ich kann Ihnen für den Englischen lesen, wer Englisch will. Ich will ein paar Gedanken mitnehmen, was mich halt Direction kriegen, Anleitung kriegen ist. Das erste ist, God never limits by impossible circumstances. Gott ist niemals begrenzt und ja Umstände, wo du nicht weißt, wie wieder das soll. Gott ist never begrenzt, nicht. Und dort halt mich, Gott will nicht begrenzt hier. Du wieder Umstände, wo ich nicht weiß, wo ich wieder soll, oder was ich würde tun. Gott ist nicht begrenzt. Das andere, was ich darüber nehme, now it shall spring forth, would ze zeggen. Believers today can trust God when they cannot yet see the outcome. En God leert me, ik zal dus aan vertrouwen. Ik weet nog niet wat hier al wat passeren, hoe we worden verbonden zijn, wat we worden doen. Ik zal hem dus vertrouwen, een dag het mal. Mijn vrouw vroeg today tijd een status, een saying. Ik weet niet of ik dat haar eigen denken had, maar dat zegt, praise him in the hallway, well, God will open a door for you. Weet je wat dat is? Dom in de hal loben en prijzen, wat God wat niet daar opmerken voor die. En dat veel we ons verstutzt. We wisten niet hoe krijg aan wordt, aber Gott hat der opgemerkt. De nächste week ik diesen Vers wil nemen wat we hadden met een zieltje is. God makes a way in the wilderness. En dat is wat het volk Israël weer. God provides guidance where there seems to be no path. God deed, even wanneer hij eens maar zo valt is in de Wüste, en hij weet niet wohin, wat nächste, God merkt, wacht hem verder weg gaan. En ze zegt, God provides where there seems to be no path. God heeft immer verzorgen, wo diese valt, du hast geen weg, er weet niet wohin. God heeft een weg. Dus we moeten bloos geduldig zijn en God laten ons reden daar zien. Wo het andere woord wordt nemen is, God brings their refreshment in life. God heeft immer frisheid in brengen. God brings spiritual renewal and blessing. En dat is wat hij doet hier ook. Dat is wat de Riefers te doen had. Maar God brengt niet een leven in. God brengt zee in leven in. God brengt geestelijke kracht aan, want dat veel is kan al zijn op dit moment waar het veel is. Zo is best kort vervoerd, dat houdt mij leiding krijgen waar hier. God zegt, hey, ik zie niet begrenzt, ik word die weg wijzen, ik word die helpen, zie moedig, go geestelijk verder weg. En dat laatste, do not limit God by present circumstances. Dat God niet begrenzen hoe du nu best, God wordt je al wieder helpen. Zo heb je een beetje present wat mij helpen gaan. De andere Bibelvers wil niet duidelijk worden, maar du bracht op, ik geloof, God heeft ons hier handgeleid te meer helpen. Als Apostelgeschichte 8, hier 9 en 10. En dat wordt niet krijg alles wat hier bijna is voor mij aanwenden, maar dat weer voor mij persoonlijk. En dat is in Acts chapter 18, 9 to 10. En dat zegt ons het Stenplottichen. Eine Nacht zei de Herr te Paulus in eine Vision. Fürcht die nicht, hol an te predigen en laat die nicht still merken. Ik zie met die en du soll sich keiner wegen die Schulden anzudoen, weil ik heb veel mensen in deze stad. Dat is niet dat ik de vision kreeg, Herr Gott, het wunderbare, ik las diesen Vers. En dat zegt niet veel te mij. Maar later wat ik Gott, wat er vroeg, wat zal ik hier doen? Wat zal ik ver wegkomen met dit? En dan, wie is Gott, bracht deze gedanken trainen op mij. En ik ging trainen deze Vers en die houden dat op mij nu. So, gedanken wat ik hieruit neem is, God encouraged Paul in time of unknown. En dat is wat voor mij, wie God uit mijn mouth spreken in de omstandigheden waar ik niet krijg wist. Wat nächste. Andere gedanken wat je God knows the emotional and spiritual needs of his servant. God wist wat mij in mijn gevoelen veelt. Hij wist wat mij in mijn geestelijke ziet veelt. Hij wist wat mij veelt te mij ver wegbrengen. Ik rood staan wie een beetje zo up in the air. Ik schwamp een beetje, ik wist niet hoe, maar God wist wat mij veelt. De andere wat ik wil uitnemen deze taaks is, God commanded Paul to keep preaching. God said to Paul, hold on, maar predigen. Hij wist niet ook, hij had vielleicht een beetje angst. En dat Jesus God said, the gospel message was to be, the gospel message was too important to remain silent. So God said to me, dat is te wichtig, God zijn woord is te wichtig dat de stil blijven, aber ich mal predigen, aber das schaffe ich jetzt. Ich weiß nicht, wo ich handle mit das alles. So God said, hold on, maar wat het is.
En dan zegt hij, God, the only way God calls his people to faithfulness, not silence. God roept zijn mensen zum treu zijn, aber nicht zum stil zijn. So dat bracht mich persönlich verweg. Nach ein paar Mal danke sagen, God promised his presence. God verspricht, dass er mit mir sein, kriegst es mit Paul dir. God verspricht, er würde mir da helfen. So God's presence gave Paul courage and confidence. The servant of God is never alone in ministry. So dat jij met de moed kriegst es mit Paul. God is met ons beiden, met mij. God wordt ons de kracht geven, wat ons fehlt, de moed wordt ons broek, ten verweg gaan. En de laatste dank hier bijna. God had prepared hearts in Corinth to receive the gospel. En ik vroeg mezelf, God, dit is een stad waar het evangelium bekend is. Waar moet God hier nog mensen gaan waar hij mij broeken wil willen? Om de evangelium wiederbrengen en helpen. En dat die vielleicht een week later dan kreeg een phone call en ik wil met somebody doodzaten met spazieren. So God wijst mij eigenlijk hier aan, ik ga een arbeid voor die, ik ga een plan voor die. En dat bracht op het door hier in deze plottige kerk, waar we roods van Bolivia terugkomen, meest met krachtzinne mensen schaffen, krachtzinne cultuurhintergrund, waar we kunnen een gouden invloed zijn voor de Herren en een gouden hulp zijn voor de Herren. So dat is kort vervoerd wat ons op het doorgebracht zijn. Dat is wat we geloven, God ons niet brokken wil en verherrlichen en nog we kunnen zien zijn te deze verzameling. Zodat vele mensen kunnen was en toenemen en we loven en prijzen God. Okay, well, dankzij voor Mattel. Ik ga een paar vrouwen, ik ga eerst 3 vrouwen voor de mannen hier. Dan heb ik 1 vrouw voor de vrouwen en dan 1 vrouw voor de verzameling. Die eerste vrouw voor de mannen moet zijn, geloof je met je ganzen hart, dat je zijn geroopt. Maar God zien wel, door de Heilige Geest, van de love of Christ to the office of a pastor or elder, or deacon. Dit is de Evangelical Bergthaler Mennonite Conference en bijzonder voor deze plottische kerk hier in de Crete. De tweede vrouw, geloof je dat door de Heilige Woord, God zijn Woord, als je oremt wat de Heilige Geest, en dat als je nu voor de aandacht, voor de salvation of souls, dat je nu te zeilen raden, door de trouw zijn in de Heer Jezus Christus. De derde vrouw, do you solemnly promise, verspreek je dat to the best of your ability, zo goed als je kan, dat je wordt trouw zijn to deze office of pastor or elder or deacon, door God zijn, door de hun woord en wat je doen, en dat je wordt verzekerd dat te aanverheerlijken, dat je zijn teruggeroopt van de duisternis into het licht. Oké, dan heb je een vrouw voor de vrouwen. Blijf je vrouwen. Do you purpose, ik word het op Engels, dat is vielleicht een beetje niet zo stukkerig. Do you promise in your heart to support your husband in this ministry? Are you willing, with God's help, to pray for him, to work with him in the discharge of his official duties? Oké, dan heb je een vrouw voor de verzameling. Geloof je wat hier in de kerk komen? Dit is de plottische kerk. Je hebt God, having sought God's guidance, je hebt God gevraagd voor direction. En om deze leiderschap aannemen, bereid John Dreger, Connie Bühler as elders, John Bühler as deacon, en dan Rudy Neufeld as a missionary pastor. Om hier met delen in jullie verzameling en waar je die aanstaat. En waar je verspreken om die eer geven, encouragement geven, en dat zij worden moedig zijn hier in deze kerk. Je kan opstaan wanneer je zijn jo. So nu weet je. There you go. Very good. Dankzij. Ik wil Pastor Billy opknellen en dan wil we de mannen hier om
te knijden. En dan willen we een gebed doen voor jullie. So. Voor eerst kan hingen staan. Because dat is die door binnen, maar ik kan hier. Grote Gott en hemelse Vader, we danken die en we prijzen die voor wat u hier deed van ons morgens. God, we weten dat de kerk veel leidt en du hast deze broeder aangezet om deze verzameling hier leiden. God, ik bid dat u was een kracht geven, dat u was en bij den Heilige Geest, God, wijsheid geven, dat zij worden kan de office wat u hast entrusted to, de deacon, de elder, de pastor, wat immer dat is, God, de goven wat u aan hast gegeven, dat zij worden kan dat vervullen, de trouw zijn te dien wordt, trouw zijn te de families, en God, dat u was verheiligd worden, dat vele mensen worden naar die geloven komen, door deze mannen, God, en deze families. God, ik dank die ervoor, ik dank die voor ons morgens, dat we zijn hier komen, en God, dat u was deze kerk weer leiden en vieren, we weten, zoals we heden, 1 Korinther 3, vers 11, dat is geen andere foundation wat gelijk worden is die Jezus Christus. En daarboven worden zij bouwen, en we danken die voor den grond. We bidden het in Jezus' naam. Amen. Heavenly Father, we thank you for this morning. We praise you for what you have done in this church and through these people. Father, that your Spirit has brought all of this together. Lord, we recognize that this is a good thing that you have brought to pass. Father, we pray for the work that is ahead. Lord, we pray for strength. We pray for courage. We pray for love, unity in this leadership group. Father, there is a very real enemy that seeks to steal and to kill and to destroy. And Lord, you are the good shepherd who leads his sheep, and we pray for protection. Lord, your word says, lead us not into temptation, but deliver us from evil. And so, Father, we pray that as we go forward with this church, with this leadership that you have appointed, Father, we pray for your protection, for your strength, for your wisdom, for your power. Lord, that all that they plot each mention in this community would be able to look to this church and see, that's what jij schaft. Father, we thank you for what you have done. We thank you for what you're going to do, and we praise you in Jesus' precious name. Amen. I think we can give them a round, right? Okay, we willen nu een klein beetje opmerken, want somebody wel irgendwas mitteilen, kan opkomen en merken leven is een mout. Die heden dat ze nu opgehoven nu, hebben die mout merken, right? So, wenn wir wel opkomen, komen op en dan worden we dat ophangen van een stukje en dan worden we later nog vliegen met een lijk, but dat wil het eerste zijn. Well, I hadn't first nicht gedacht dat ik hier van jou afkom, but de Herr schied mich aan dat ik zal hier wat zeggen tegen daar. Ik vreet dat Gott heeft geschaffen deze meer, hij heeft gewassen, en ik vreet dat de kankers hij aanreden wil, jaren 3, dat hij dit aanvangen deden, en dat hij dus in de wel gemaakt hadden en er met wat aanstoppen voor dit, en dat hij dit gewassen kan. De Herr brukt mensen die een boom zaten, en dan was hij en dan jeft de vrucht, wil gewoon de vrucht brengen. Kijk, dus heel met dat is. De boom is nu zaad, ik hoop die heeft bis oranges of bis appel vrucht. Die heeft niet twee soorten vrucht. En de mensen waren schuldig dan komen den boom fijn erin merken en brengen den boot aan. En beden voor den boom en eren den boom, dat hij kon fijne vrucht brengen. Dat is om mijzelf het eerste wat ik wil maken. Aanstaan, dat is, geloof ik, een Gott zijn plan, dat staat schaffen dat. En ik wil dus
sehr dankbar sein für was die Couples haben angestanden, für das Teacher. Wenn ich weiß, was dort noch mehr, wenn der Teacher anfängt, dort noch so viel als von Norden bis Süden. Kijk, dus Billy is al zeer, wie werden vielleicht in een tijdje was, wo wir hadden de Lehrer schon hier was und wir hier was. Und dort had een zeer lange struggle. En dat is wat, ik had een grote video bij en ik vond geen trustful, but ik de teacher woord hier, dan dat moet me verstaan, meer en beter, wie wir steht, wie heel dit lezen en Deutsch reden, zodat dat mijn is en mij. So dit teacher, ik ben dankbaar voor wat het staat op en voor wat mensen worden komen wanneer deze boom zetten. En wanneer die worden hier, dit is de boom waar oranges zijn, dan worden die komen, dan worden de best oranges vinden. Die worden niet open of zien vinden. Dan worden die komen voor oranges en dan worden die Butter brengen en wat schijne oranges aan. So dat is voor Gott zijn vrucht wat erop komt. En ik dank God voor wat hij heeft gedaan in deze twee keer. Ik reed gisteren nog met van thuis wegfahren. Reed ik met onze prediker Dart van onze kerk. En hij wens je alle beste hier. Dank je. Das wäre. Ja, ik zeg, dus sie bestaan mutig wat ik zei van jou, dat hoe we niet zijn wat hier komen en ja, ook voor Pastor Ken, hij krijg met de plot die het allemaal weer stonden van de countryside, dat we stad om te krijgen en ik zie zeer dankbaar dat we kunnen een plotteacher, voor mij heeft dat zeer aangericht dat we een plotteacher kwijt gaan. Dat als hij opgewassen, een plotteacher spreken reden. En dan voor een paar jaar een huurteacher schuldig gaan, wat ik met zo'n huurteacher weer niet ein. En ik heb het never zeer weit met. En dan toen we een plotteacher en mij heeft het zeer veel geholpen. Ik zei, Gott zeer dankbaar wat we wo hij heeft ons geholpen en aan de leiders wat hij kan hebben, wat hij ons hier in deze kerk ingezet. Ik zie zeer dankbaar voor dat en ik heb mijn vrouw van beden, maar voor jullie beden, in je bed houden en jullie daar wat meer starten wat we kan. Dankeschön. Dankeschön, Klaus. Helemaal dankzij dat dit net hinabgekommen hat gewesen, dat wij nu Lehrer sind. Vrijheid niet daar maakt. En graag zelf, und Gott habe ich nicht tun, maar Gott habe ich. Dat heb ik dan sagen. Helemaal dankzij voor dat. Voilà. Dankeschön, John. Anything else? Ik zou te engen, mijn mom zei dat. Zodat wij dat we niet lang tegen, dus een paar maanden tegen wat ik hier ben in de church, die was zo clean. Daar heeft zo je wassen. Daar ben ik dankbaar voor. Wat Gott gedaan heeft. Niet voor wie je doen hebt, wat Gott gedaan heeft.
And Rudy, new fella, the one that van thuis doen, but that's my brother-in-law. Nu kan hij wel kwijt. Ik geloof hem kwijt. To me and to ander. En we zijn op Engels, pray for him. Pray for the team. Die wonen in de wereld. De wereld die heeft terug. Maar we zijn dankbaar dat God het gedaan heeft. En God kan het doen met de mensen wat dat team wat hij gemerkt heeft. Wat hij je gegeven heeft. Dat voor die beden. Dat zijn mensen. Er worden ook vele merken. Er worden met vele schaffen. Er worden onthouden. Er worden inhouden. En we kennen de kerk hier ook. En dat is op Duits. Ik kan ook Duits. Zo lief. Dan is wat eeuwig. We worden naar die twee kerk gaan. Ganz baptistisch. Wat men dit wordt, wat men dat wordt. Dat is wat komt. Maar dat voor jullie leiders, dat voor die beden. They need your prayers. Dat zijn mensen, but they need your prayers and God will provide. Thanks, Tom. Ja, ik zou ook danken voor deze Mannschaft, wat hier is, deze groep. We zijn hier nog een maand wat we hier zijn in Lakrie. Ik dacht dat ik hier niet nog nachkommen, wir noch so jetzt hier, aber wir haben Rudi gerade kennengelernt in Bolivia. Jetzt schauen wir die andere Lehrer schauen wir nicht so viel, aber ich bedanke mich für die, dass die Welle sind im Erstund für dort. Und dort Verstehen für die Gemeinde und für die Gruppe Menschen. Und ich will, sind viele Menschen noch, was dort nur sehen und was dort fehlt. So Gott das ansagt, wie ich ja immer wel een verder weg wat God wil van ons en wat zijn wel is. En ik wil zeggen dat we als liedach wat zijn en was gelukt dat we kunnen de starten in gebed en met ons zijn. Ik weet dat het veel en bijzonder ook dat we mensen van de nieuwe mensen komen, dat we mensen de lui wezen en de beruisen. Dat hebben we geleerd in de stad waar we naar de kerk voeren. Dat we er zoveel leren en zagen, waar veel geleerd dat we van de leiders, dat besonders de ja's wat ik kan de opnemen en de beruisen. Want dat ons een geringe ding als een mens beruisen, maar ik weet dat we het afhangt waar de lui naar komen kan. Ja, en wieder Gottes Sehen in jedem einen als Lehrer und wir können verder wegkommen. Dankeschön. Ik zou ook dankzij voor John en voor Corny en voor John. Voor dat hij zich lopen bruggen van God, dat hij deze politische groep van aangevangen. Maar besonders beten voor Ernd, ook besonders beten voor ihre ouderen, dat ihre ouderen niet kan verstaan. Dat zij kan den Wahrheit verbringen, wat God fern hat. Dankeschön. God's word opened up to me. And this is what it says in Nehemiah. You have also given me the shield of your salvation. Your right hand has held me up. Your gentleness has made me great. You enlarged my path under me.
so my feet shall not slip. Then that was in Psalm 18, verse 38, 35 to 36. And then in verse 46 it reads, "The Lord lives. Blessed be the rock. Let the God of my salvation be exalted." This is God's house. We are under his umbrella. Let us always remember his place is holy and he needs to be revered because he is the potter and we are the clay. Blessed be the Lord God Almighty. Praise the Lord.